Nederland is een nieuw showbiz-setje rijker. Nou hè, leuk hè? Dat is toch gezellig? Hoe is het ontstaan, Alexander? Helemaal spontaan, helemaal spontaan. Wij zijn elkaar tegengekomen bij een promotour die ik aan het doen was voor mijn single. En het klikte, we zeiden laten we eens wat leuks samen doen. Er kwam een heel leuk plaatje uit, dus ja, dat moeten we meteen op de markt brengen. Dus dat hebben we gedaan. Wat is er zo leuk aan hem, Daan? Sowieso is hij heel muzikaal, dus dat is sowieso heel erg leuk. En het is gewoon een hele aardige vent. Dus ja. En waarom is zij zo leuk? Omdat ze geweldig mooi kan zingen, dat ze hele goede ideeën over teksten heeft. En dat ze, ja, kijk zelf. Ja. Nou, het is heel spontaan ontstaan. Er zat helemaal geen plan achter. Zit er eigenlijk nog steeds niet. Dus waarschijnlijk is het gewoon eenmalig. En we zien wel in de toekomst, weet je. Je weet nooit wat de toekomst brengt. Dus het zou zomaar kunnen zijn dat we dadelijk opeens weer zoiets hebben van... God, het was zo leuk, laten we het nog even doen. Nog een keertje doen. Maar voorlopig gaan wij weer onze eigen weg. Alexander gaat volgens mij weer een album maken met zijn band Alexander en 003. Ik heb een nieuwe single klaar liggen, dus die wil ik heel graag gaan uitbrengen. Dus nou, voorlopig even onze eigen dingen weer.